Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom vandaag met meneer Mike Nerkust. En we hebben ook een leuke tijd gehad, meneer Mike Nerkust. Ook is Furu, Taki Nanga Makandra. We hebben vaker gesproken. Maar elke keer dat we komen bij meneer Mike, heeft hij ook nieuwe dingen te vertellen. Niet alleen over de huidige regering, maar ook over hoe het land beter, ontwikkeld kan worden door de NDP. Meneer Mike Nerkust, hoe gaat het met u? Wel, lieve mensen, het gaat. Ik ben opgestaan vandaag, zie je de zon schijnt, we leven. Toch? Laten we de Almachtige daarboven danken daarvoor. Ik wil de kijkers groeten in binnen- en buitenland. Toch? Al die mensen die ook interviews afleggen. Toch? Van welke partij je ook bent. U zeker groet door mij. Toch? Omdat we zijn nu in een verkiezingstijd, Pagara-tijd, bombeltijd. Dus er gaat overal weer gesproken worden. Maar laten we zeggen, laten we het leuk houden. Laten we het netjes houden. Laten we het mooi houden. Toch? En als we dat doen, dan kunnen we het beste eruit halen voor het land gezamenlijk. Want ik weet zeker dat iedereen die ook een interview aflegt, toch, ook van het land houdt. Anders zou je dat niet hebben gedaan. Dus er zijn uitzonderingen, maar die uitzonderingen die laten we aan de kant. Maar we kijken meer naar de mensen die het hart op de juiste plaats hebben. Zo, meneer Mike, we zien dat de laatste tijden, niet de laatste tijden, maar verkiezing nadert, we gaan nog 4 maanden. Propaganda's zijn al begonnen. We zien de NDP nu bezig op straat lopen. Maar als we kijken, de verschillende partijen zijn nu bezig. Maar wat kan de NDP betekenen voor Suriname? Kijk, de NDP heeft door de jaren heen, vanaf het prille begin, eigenlijk voor het ontstaan van de NDP, hebben de elementen die zijn begonnen met de NDP al gezorgd voor een stukje ontwikkeling. Als we beginnen in de jaren 80, toch, net na de revolutie, heb je dan een periode gehad waarbij zelfs in de Tweede Kamer van Nederland had de mevrouw Winnie Zorgdrager van GroenLinks aangegeven dat het geld dat gegeven was in de militaire periode aan Suriname qua ontwikkelingshulp in die periode het best besteed is geworden. Toch? In die periode zijn ook een heleboel fabrieken gekomen, een heleboel stimulans gegeven aan de agrarische sector, aan de rijstsector, visserij. Alles ging op en top. Oké, de Binnenlandse Oorlog heeft veel vernietigd,
heel veel vernietigd. Toch? Maar toch daarna, vooral in de periode 2010-2020, gaat u zien dat de NDP toch het land stappen vooruit heeft gebracht. Ook in de periode 96-2000, waarbij ook een regering was van NDP, zich natuurlijk. Tot de dag van vandaag zien we dan de twee bruggen. Eén over de Suriname rivier, de Kopenhamer rivier. Toch? Waarbij de mensen zeiden brood met brug. Toch? En de brug is afbetaald en tot de dag van vandaag reden we over die brug. Toch? En de verplaatsingstijd is heel kort. Toch? Ook in de periode 2010-2020 zijn er een heleboel scholen bijgebouwd. Toch? Ziekenhuizen zijn bijgebouwd. Toch? Het universiteitscomplex heeft een gedeeltelijke facelift gehad, waarbij er ook aantallen gebouwen bij zijn gekomen, waarbij studenten daar kunnen inwonen. Toch? Er zijn thuizen gebouwd, er zijn huizenbouw, Hanneslusproject is één van ze. Toch? Er zijn een aantal dingen gedaan, asfalteringsprojecten, toch? Er zijn bruggen gebouwd. Dus kortom, er is heel veel gedaan, toch? In die periode dat tastbaar is, toch? En in tegenstelling tot wat wij nu hebben. Toch? In tegenstelling tot wat wij nu hebben. Dus als u wil gaan voor de ontwikkeling van het land, toch? Waarbij de eenheid centraal staat, toch? Het gevecht tegen de armoede, want de armoede is onze grootste vijand. Toch? Het gevecht tegen de armoede. Toch? Het boosteren van de volksgezondheid. Toch? Het ervoor zorgen dat de veiligheid gegarandeerd is. Toch? En de volksgezondheid op een heel hoog niveau brengend. Toch? Dan zou je dan zeker je stem moeten geven aan de NDP. Maar als we kijken nu hoe het land op zich nu is, in een hele rep en roer. Er zijn verschillende punten in Suriname waarbij mensen niet gelden krijgen. Je hebt ook een grote lening. Vele mensen zeggen dat het heel moeilijk zal zijn voor de komende regering om Suriname hieruit te halen. Het is een lastig pakket, omdat hetgeen dat deze regering heeft gedaan de afgelopen 4 jaar. En eigenlijk kan je niemand die in deze regering heeft geparticipeerd eruit halen. Omdat ze allemaal eraan hebben meegewerkt. Ze hebben meegewerkt. Kijk bijvoorbeeld, het eerste dat in het DNA gedaan is het weghalen van het leningen plafond. Toch? Dus daarom zie je dat nu er ongebreideld geleend kan worden. Dus de schuld die Suriname had toen, is verzoveelvoudigd naar nu. Toch? Er worden geen schulden afbetaald. U weet het, ik heb het niet gezegd, de minister van Financiën heeft het zelf gezegd, de president hemzelf heeft het gezegd, dat de schulden niet betaald worden, ze zijn vooruitgeschoven. En de eerste betalingen beginnen medio dit jaar. Dus na de verkiezingen moeten de eerste betalingen gedaan worden. Dus op zich zijn de verdiensten van het land verhoogd, want u betaalt meer aan belasting, veel meer. Het land heeft meer inkomsten. Staatsolie, Newmont, IM Gold. Overal komt er meer geld binnen. Maar de leningen worden niet betaald. Dus de vraag is nu, wat hebben deze mensen met de financiële middelen die vrij zijn gekomen en die zeker verzesvoudigd zijn, de inkomsten, wat hebben ze daarmee gedaan? Want het geld wordt niet teruggestopt in de Surinaamse economie. We zien het niet. Het geld is verdampt. En dat is een zeer kwalijke zaak. En dan wordt men boos wanneer je zegt dat deze huidige regering in al zijn facetten solliciteert, toch, om zichzelf, toch, te laten kluisen, toch, in een beentje. Zij solliciteren daarnaar. Toch, als je bijvoorbeeld kijkt u de OMO's. Kijk, niemand praat meer over de OMO's, hè. Maar er was een tijdje waarbij de OMO's werden gedaan. Ik had gewaarschuwd daarvoor. Toch, met 90% rente. Toch. Dus wanneer je 100 SRD zou zetten, heb je na een maand 190 SRD. Denk even na, als je dan 10 miljoen zet voor je OMO, toch? En je hebt na een maand 19 miljoen SRD. Toch? Daarom moet je goed kijken
dat de koers een tijdje ging fluctueren. Op het moment dat de euro moest worden uitbetaald, dan gaat de koers omlaag. Want dan wil men goedkope dollars kopen en goedkope euro's. En wanneer men wil gaan beleggen, dan gaat de koers omhoog, zodat men de euro's en de dollars duurder kan verkopen, zodat men extra geld heeft om dan weer te beleggen in de euro's. En daarvoor zijn de miljarden SRD's uitbetaald, gecreëerd, waar tegenover geen dekking staat. Toch? Er zou een goudordening komen, de president heeft de vicepresident belast met goudordening, maar dat is zuiver een vorm van potpoespoesie lukumerki. Want die man is zelf een goudmagnaat, zoals zullen we dat zeggen. Toch? Dan hoe kan je dan iemand die zelf voordelen heeft aan op zeer negatieve wijze ontginnen van goud, toch? Zetten om dat alles te ordenen? Gaat niet werken. Toch? Het is een stukje voor de gekhouwerij. Toch? En als u goed kijkt, kijkt u wat u kan doen. Neemt u bijvoorbeeld een 1000 SRD. Wat kan u met een 1000 SRD kopen in 2020, 2019? En wat kan u nu met een 1000 SRD kopen? Ja? En er is ook een extra beetje prijsopdrijf. En dan praat ik niet over de winkeliers, want de winkeliers zijn daar niet debet aan. Het zijn de grote importeurs die daar debet aan zijn. Ja? Neem €100. Dat is ongeveer 3500 SRD, 3500 SRD. Wat kan je in Nederland kopen met €100? En wat kan je in Suriname kopen met 3500 SRD? Ja? Wat kan je in Amerika kopen met $100? En wat kan je in Suriname kopen met 3400 SRD? Ja? Ga dat even na, dan gaat u de verschillen zien. Gaat u de grote verschillen zien, dan gaat u zien hoe u op allerlei manieren wordt benadeeld. En dat is niet goed. Toch? En daarom zeg ik, toch, als u weer wilt hebben dat u op deze voet doorpinaart en de situatie nog erger wordt, dan stemt u op de ABOP, dan stemt u op de VAP. Toch? En alle partijen die daarbij waren. Toch? Wilt u een verandering hebben? Als u een beter leven had tussen 2010 en 2020, had u toch een beter leven. U wilt daar naartoe teruggaan en u wilt het nog veel beter hebben. Ja? Dan moet u op de NDP stemmen. Ja. Als ik kijk, de meeste mensen zeggen van NDP betekent lening, maar ook NDP boom toe. Kijk, die leningen van NDP hadden allemaal een purpose. Hè? Toch? Bij de ene is er een lening genomen bij Oppenheimer om staatsolie te redden. Want staatsolie had een probleem. Toch? Daar is het geld gegaan. Die andere verlengde lening, toch, was om die dam te kopen. Toch? En het geld, de inkomsten van Newmont waren gealloceerd daarvoor. En als men het had gelaten op de inkomsten van Newmont, die gealloceerd waren voor het aflossen van die lening, was die lening in 2022 al afgelost. Ja. Maar wat hebben deze mannen gedaan? Ze hebben het vooruitgeschoven. De aflossing begint medio dit jaar, van de rente, niet van de lening. Ja. En de lening is bijna verdrievoudigd. Ja. Met rente erbij. Wat heb je gedaan? Je hebt niemand geholpen. Ja. Ze hebben een overeenkomst met China zogenaamd. Ja, voor een herschikking. Maar niemand kan het lezen. Ja. Er is een deal getekend met Sinalco, maar niemand krijgt de inhoud te zien. Ja. De government take wordt alledol verhoogd en veranderd. En de minister van Financiën zegt gewoon doodleuk, de bevolking hoeft niet te weten waarom. Dus wanneer je gaat, je ziet het is verhoogd, dan moet je stil blijven betalen. Ja. Het is duidelijk een kwestie van geen visie hebben. Ja. Mijn goede vriend Ponu, Robert Ponu zou zeggen, cabeza loco. Je hoofd is leeg. Ja. Is een zuiver dat mensen met het leeghoofdig syndroom nu aan de macht zijn. Toch? En dan zie je wat het resultaat is. Toch? Probleem, ellende, kommer en verderf. Meneer Mike, we hebben ook er is een case nu gaande waarbij een DNA-lid flink heeft uitgehaald tegenover een ander mediabedrijf. We zien nu dat dus eigenlijk journalisten in Suriname niet vrij zijn om hun vragen te stellen, anders worden ze dus opgepakt door de politie.
Maar we zien dat het momenteel een case gaande is. Wat denkt u hier? Het is jammer te noemen. Kijk, ik weet dat de vorige regering, de president duidelijk had gezegd tegen ons, Bouters had duidelijk gezegd tegen ons, de pers moet vrij zijn. Toch? Dus wij hielden het ook zo. Toch? Maar deze mensen, toch, omdat ze geen antwoord hebben op het negatieve dat ze doen, toch, zet je ze vast wanneer je ze vragen stelt. En dan wordt men boos. En wanneer je over de waarheid praat, wordt men boos. Want zij verdraaien. Toch? Ze liegen en ze verdraaien de leugens die ze ook nog bijliegen. Toch? En wanneer je liegt, moet je veel onthouden. Toch? En hun onthoudingsvermogen is 0. Toch? Waardoor ze iedere keer iets anders moeten liegen. Toch? En wanneer je als journalist dan die vragen stelt, dan gaat men boos worden. En dan gaat men een plakkaat voor u proberen te plakken. Omdat u niet volgens hun wil zingen. Maar de mensen die van in dat kamp, die de journalisten voor de rechter brengen en zo bekladden. Toch? Eigenlijk zijn het zielige figuren. Het zijn zielige figuren. Omdat zij hun landgenoten hebben verkocht voor 30 zilverringen. Ja? Precies van Judas beser Jezus. Zo de manisera bevolking die deze regie. Hetzelfde ook met die vakbondsleiders. Ze gaan boos worden wanneer ik het zeg. Maar Rafaksuur en allemaal daar Zunder, Miskin, Snijders enzovoort. Ik, Mike Nerkus, vind dat zij de ambtenaren hebben verkocht. Zij hebben de ambtenaren verkocht voor hun gewin. Want zij krijgen een mooi dik salaris. En de ambtenaren en de leerkrachten zitten vandaag met het probleem dat hun geld minder is geworden. Toch? Ik bedoel van, als je dat doet, dan verandert dus de belastingschalen direct. Toch? Eenmaal de president had gezegd, de Britse schouders moeten de zwaarste lasten dragen. Breng de belastingvrije grens naar 40.000 SRD. No? En mensen die boven 40.000 verdienen, dan zullen laten die betalen. No? Toch? Dan zijn het toch de Britse schouders. Dan laten die mensen betalen, en de rest niet betalen. Toch? Masa pemba no sheng Begadoti no sheng na tampum fuiala. Want je neemt al omzetbelasting. Toch? Alles dat je betaalt, betaal je al omzetbelasting. Toch? Ga je naar de winkel omzet betalen, ga je telesuur betalen omzetbelasting, ga je IBS betalen omzetbelasting, ga je waterleiding betalen omzetbelasting. Alles is omzet, overal betaal je belasting. Waarom moet je de mensen, toch? Als je gaat tanken op belasting, extra governmenting. Waarom moet je de mensen zo zwaar en dubbel en dwars belasten? Dat gebeurt. Je bent bezig het land uit te zuigen. Weet je hoeveel mensen geen spaargeld meer hebben? Mensen konden maandelijks sparen. Nu zijn ze in deze periode in hun spaargeld gegaan. Totdat dat zelf tot tot nul is teruggebracht. Ja? En ze weten het. Mensen hebben geen spaargeld meer. Andere mensen hebben leningen genomen. Die ze met moeite betalen nu. Ja? Want ergens moet je overleven. Ja? Als iemand zijn ijskast nu kapot gaat. If je na 30, 40, 50 of 60 doezel afhankelijk van zo'n ijskast je wani. Je nog absaneren. Dan vind ik bij want ze kan ijsa aan omu aladi. Ja? Weet je hoeveel geld daarin gaat zitten? Als je elke dag een pakje kip moet gaan kopen. Je kan niet eens een pakje bout kopen, dan pay je hypotheek. Ja? Waar ga je het zetten? Want je ijskast is kapot. Als je wasmachine kapot gaat, hoe doe je? Weet je hoeveel een wasmachine nu kost? Een goedkope gewone wasmachine staat 10.000 SRD, 8.000 SRD. Maar je moet dat geld hebben om het te kopen. Dan praat je over volle automatie, maar over semi gewoon wasie, voor spoelen, draaien, dan gaan we met de hand. Ja? Dus we moeten eerlijk zijn tegenover elkaar. En eerlijk zijn tegenover de bevolking en met elkaar. En aangeven en eerlijk aangeven dat deze regering, ja, en ook de mensen die uit die regering zijn gestapt, ja, hebben een potje ervan gemaakt. Ze hebben een zootje van gemaakt, ja. Ja.
En toen ze niet meer aan het trekken kwamen, dan zijn ze weggerend, ja. Ja. We moeten ooit eens eerlijk zijn aan dat ding zeggen. Ja. Al deze partijen zijn debet aan de situatie hier. Als ook de mensen, ja, die in het verleden zogenaamd de ghetto padres en de ghetto's dis, ghetto dat, die ghetto zo. Ja. Jullie is jullie schuld. Jullie hebben de mensen. Jij hebt die mensen. Jij bent die mensen gaan brengen naar VAP om ze uit te leggen. Ja? Dat de VAP betere dingen voor ze gaat doen. Jij hebt ze verkocht. Ja? Dat die ik kies je money. Dat zogenaamd je trekken je schrift terug. Toch? Want ik kies die money ba. Toch? Dan kan je actie de man wat extra money. De man wat geven extra money wat de man kiest de smak ba. Dat de man lose you. Dat je wraak, dat zogenaamd je trek je schrift terug. Vind dat je harik mopo, dat toch de man tag nee, you cha de man go dappen. You so goed, dat des maar stem. Die VAP naar een abop, toch? Pot de schrift in een nani disi. You doing, toch? Dus mensen, wanneer dit soort figuren en figuranten langs thuis bij u gaan komen straks en interviews gaan afleggen in de media om uit te leggen hoe je nu op ze moet stemmen, wat ze zijn bij zo'n partij en die partij. Wanneer de Grieken komen met geschenken, mensen vertrouwen ze niet. Toch? Je hebt wolven in schaapskleding en dit soort gasten, toch? Toch? Zijn erger dan assidjes. Zijn erger dan assidjes, omdat ze in hun eigen volkdeel alleen denken. Toch? Kijk wat allemaal is gebeurd. Jullie hebben die mensen gebracht naar de VAP met leugens over de NDP. Leugens over de voorzitter. Jullie hebben de voorzitter van de NDP uitgescholden. Vandaag aan de dag dat we met foto's komen wijzen hoe je bij de voorzitter zat. Toch? Van een voorzitter bij, van jonge voorzitter bij Boom. Maar ik tira maar in 2019 en 2020 toch. Ik tira partij toch. Ik tira toch. Dan vandaag aan de dag dat je een compleet staat. No, je don't doen. Je don't doen, brada. Toch? Hoor je schrijf bezig dan gaan gadogi edef doen. Toch? Want die eden na furu. Toch? Eden af chawatra in een sani. Fada bij kaga sabaka. Asa de inge chata de baka. De mai chaga sani vergiet van sani. Die pot wat rein hij vaderlijk was safe. Dat nee ede. Is dat weer. Dus mensen, laten jullie niet pakken. Toch? Kijk het verschil. Toch? De mij kost, zo is de mij met opmerking commit mevrouw Patricia van Ombergen. Maar tenminste, toch? Er was maar fasi agua pati. Pati langwa anuji desmara. Pati langwa anuji desmara. You net doing. Toch? You have to take camera and film this man late for making money. Is dat beter? En film this man late for making money. Dat bij dat is this man nog een paar jaar jagi ding. Maar pati lekwa de bij kage mama voor ghetto mama. En dat tape ati nange ati ay go ay langa anu gides ma. Ay langa anu gides ma. Is dat beter? Dus laten we kijken. Mensen, kijken jullie naar de mensen die daadwerkelijk toch, een handuitreiking naar u doen en daadwerkelijk gaan helpen. Look at the boy, de boy voor street media. Oprechte jongens, dat kan de, we vinden de man scoren of de man disi, de man dati. Toch? Mana, oprecht denk je dat je. Dat mij taki na sa de man een miet tapa strati. En er is een reden waarom ze zich zo opstellen. En dan moet je respect tonen daarvoor. Omdat jij dat niet hebt. Toch? Jij bent daar voor eigen belang. Jullie zijn daar voor eigen belang. Toch? Deze jongens, ze zijn geen politieke tippelaars. Toch? Want nu heb je een heleboel politieke tippelaars. Zij jongposo. Toch? Ik kan vertellen wat je liefjes maar. En wat blakkers man aan de wati. Foute zaak, man. Zo doe je geen politiek, het is rioolpolitiek. En daaraan vraag ik de bevolking om geen aandacht aan te besteden. Het is verspilling van uw kostbare energie. Dus laten we als mens
Toch? Als Surinamers laten we gaan voor eenheid, samenhorigheid, liefde. Toch? Kijk, een heleboel mensen, toch? Ik heb jullie al vaker gezegd, bij het heengaan van deze Delano Bouterse is het bautisme geboren. Okay. Je hebt een heleboel mensen, ze gaan er eens mee zijn, ze gaan er niet eens mee zijn, is hun zaak. Ja? Precies als zo'n mensen die eens zijn met het marxisme, anderen zijn er wel eens mee. Andere mensen zijn er niet eens met het socialisme, anderen zijn er wel eens mee. Zo zijn er mensen die eens zijn met het bautisme. En wanneer je de grondslagen van het bautisme hebt, toch, dan ga je zien dat het bestaat uit het gevecht tegen armoede, liefde voor jouw mede-Surinamer, voor je medemens, toch, ontwikkelingsgericht bezig zijn, toch, toekomstgericht bezig zijn voor de jongeren, toch, en ervoor zorgen dat oudere mensen niet bang hoeven te zijn om oud te worden in dit land. De productie verhogen. Met alles daaromheen. En als je dat wil hebben, dan moet je dan wel op de NDP stemmen. Ga niet stemmen op mensen die bij je gaan komen met verhalen. En anderen zwart maken en een heleboel leugenachtige dingen vertellen. En een heleboel dingen beloven. Laat me u wat eens zeggen. Mijn grote vriend Lecton, altijd met Takwasani. En in het verleden heb ik het ook geleerd. Wij van de NDP, en ik praat voor mezelf, Mike Nerkos als NDP'er. Ja? Ik praat niet namens de NDP. Want Ricardo Panka is woordvoerder van de NDP. En er is een website van de NDP. Maar als rechtgeaarde Surinamer die lid is van de Nationale Democratische Partij, zeg ik het volgende. Wij gaan u niets beloven. Wat wij wel gaan doen, is samen met u proberen de problemen die u ervaart te tackelen en ze tot het verleden te laten behoren. En daarna samen met u gaan werken aan het verbeteren van het onderwijssysteem. Aan het verbeteren van de gezondheidszorg. Aan het verbeteren van het veiligheidsgevoel in het land. Aan het verbeteren van de productie. Het opbouwen van de industrie. En dat gaan we gezamenlijk met u doen. Aan het corrigeren van alles dat bestuursrechtelijk verkeerd is gegaan de afgelopen 4 jaar. En dat willen wij samen met u gaan doen. Om ervoor te zorgen dat u en uw kinderen in de komende periode een beter leven gaan hebben. Zo alleen gaan we het gezamenlijk kunnen doen. Hoe wij hier ook samenkwamen. Aan dit land zijn wij verpand. Dus mensen, hou daar rekening mee. Zo moeten we bezig zijn. Laat me u zeggen, met dank aan mevrouw Marie-Louise Vissers. Ik heb ook eraan meegewerkt. En de dochter van deze Lashminang Dubé. Ik moet het nog even op de juiste plekken aangeven. Dus vandaar dat ik nog niet inhoudelijk erop inga. Presenteren wij u hier zo het werk. Ja? En het is geen leeg ding, hè. Er zijn geen lege pagina's, ziet u. Er zijn geen lege pagina's. Het is wel aan één kant geprint. Presenteren we u het bautisme. Het fundament van het bautisme. De pijlers waarop alles is gebouwd. Ja? Wil je het beter filmen om te even weghalen? Ja toch? Het fundament waarop alles is gebouwd. Laten wij dit nemen. Dit nemen wat hier staat. En het toevoegen aan de ontwikkelingsrichting. En er is een mooie, een mooi ding. Kijk, ik ga een stukje eruit lezen. Hè.
Desiree Delano Bouterse heeft zijn leven ingezet voor zijn land en het volk van Suriname. Het is van belang om zijn politieke ontwikkelingsbeweging in leven te houden door zijn fundamentele basisprincipes te verwoorden die hij ontwikkeld heeft. Door zijn doen en laten. En er is een hele mooie statement van hem die hij gedaan heeft in 2019. En dat is: uit alle windstreken van de wereld zijn wij hier op dit grondgebied Suriname gekomen. En hebben ons hier gevestigd naast de autochtone bevolking, de Indianen. Wij, alles samen, hebben op dit voor ons gemeenschappelijk grondgebied met pijn en strijd een sterke eenheid gevormd. Een eenheid van vredelievendheid, verdraagzaamheid, harmonie en respect voor elkaar. Deze enorme kracht van ons volk, een lichtend voorbeeld voor de gehele wereld, zal diepere inhoud moeten krijgen om zodoende nog meer garanties aan onszelf als volk te geven. Een hele diepe tekst. Ja? We hebben ook erin verwerkt de levensfilosofie van het bautisme. We hebben erin verwerkt de visie van het bautisme. We hebben erin verwerkt, het bautisme staat voor. Weg met het neocolonialisme. Het volk heeft recht tot leven, vrijheid, veiligheid en harmonie. De groei van het staatsinkomen. Er zijn nog veel meer. De manier hoe hij heeft gedacht. En het is niet verzonnen. Het is wat hij heeft gedacht, wat hij heeft geuit. En hoe hij het zag. En als wij dit aanhouden voor dit land, tezamen met de NDP, die als fundering heeft zijn gedachten, dan kan het nooit misgaan met Suriname. Er is ook wat gebeurd, het is Chinees nieuwjaar geweest. En er was plotseling een foto waarbij de president een toast uitbracht. En dat was de voorzitter, mevrouw Simons daar, Ebo Jones en die anderen enzovoort. Mensen, dit is onderdeel van het stoken. Wanneer mensen weten dat zij gefaald hebben in hun werk en zij zien dat anderen die hebben bewezen hard te hebben voor dit land en veel kunnen betekenen voor deze bevolking, gaan zij proberen om op allerlei manieren de mensen in een kwaad daglicht te zetten. Dat filmpje gaat nu rond op Facebook, u kan er daar kijken. U gaat zien dat er geen enkele afspraak is geweest, geen enkel gevecht is geweest, niets is geweest. De president is naartoe gelopen om te proosten. En dan mag je zeggen, ja, ik zou het niet doen. Maar ik zeg, minaf lopchan. Maar als hij naar me toe zou komen, zeg ik, het is het instituut van de president die komt. Dan kijk ik voorbij die man. Ja? En dan heb ik wel respect voor het instituut. Voor hem hoef ik niet te hebben. Want hij heeft alles voor gelogen en heeft het land in een rotzooi gezet. Maar voor het instituut van de president, daarvoor gaan we dan met ICATS behandelen. En dat is daar gebeurd. Niets anders, geen enkel gesprek. En mevrouw Simons heeft het ook gezegd bij Lim FM. Er zijn geen gesprekken met de VAP. Bouders heeft het ooit eens gezegd. Hij gaat het niet kunnen verkopen dat de NDP met de VAP gaat samenwerken. Maar ik kan u troosten, bevolking. Niemand gaat het hoeven te verkopen. Omdat deze verkiezingen van 25 mei 2025 wegstemverkiezingen zijn. Wegstemverkiezingen. Ja? Dat zijn de verkiezingen, zijn wegstemverkiezingen. Ja? Dus Chan, Ronnie, naf mek moeite yara, inaf mek moeite, toch? Go Pacific setik ba. Yara? Go Pacific setik ba, yuna gwe. En u hoeft niet te proberen om te gaan frauderen.
Toch? Omdat wij ook al daarop zijn voorbereid. Toch? En dan heb je dan ook nog even een tekst dat rondgaat over zogenaamd dat de secretaris van de NDP zou hebben getekend. Dat Adin voor een presidentschap enzovoort. En het is een fake bericht. Toch? Laat me dit zeggen. Toch? Iedereen heeft ambities. Brunswijk heeft toch ook ambities om president te worden. Chan heeft toch ook ambities om president te blijven. De voorzitter van de NPS heeft toch ook ambities om president te worden. Ja? De voorzitter van DA91 zelf heeft ook ambities om president te worden. Dat Sandu Adin. Adin mag abba wenselijkheid voor de president. Mevrouw Simons mag abba wenselijkheid voor de president. André Misikaba mag abba wenselijkheid. Stefan Shank mag abba wenselijkheid. Mevrouw Boutersen mag abba wenselijkheid. No? Sandu ding. Als zij het zeggen is het een probleem. Maar als de anderen het zeggen is het geen probleem. Ondefu ernstig ja dan niemand. U moet wel één ding onthouden. Bij de komende verkiezingen. No? Zijn het parlementsverkiezingen. Het zijn geen presidentiële verkiezingen. Misschien moeten we gaan naar een periode, naar een moment waar we de president rechtstreeks gaan kiezen. Maar wat we nu hebben zijn parlementsverkiezingen. En wanneer het parlement gekozen is, toch, gaan 7 mensen van het parlement dan een kandidaat voordragen als president. Het kan er ieder zijn. Het kan ook namen zijn die je nu helemaal niet hebt genoemd nu. Dus iedereen mag zijn wenselijkheid hebben en iedereen mag er naartoe werken om zijn wenselijkheid te realiseren. De vraag is, gaat het universum daaraan meewerken? En dat moet u voor het universum laten. En niet partijleden, van zeker niet de NDP, proberen door het slijk te halen en valse berichten te verspreiden om zodoende oneenigheid te creëren binnen de partij. En mijn partij, mensen, ik wil jullie vragen, wanneer dit soort patschakkers, toch? Anders heb ik geen andere naam voor ze. Toch? Dit soort dingen indiceren. Toch? Neemt u alsjeblieft geen aanstoot eraan. Het is onderdeel van uw campagne, want ze hebben niets te presenteren. Ze hebben niets aan u te bieden. Toch? Ze willen verder komen stelen en roven. Toch? Want u mag zeggen wat u wil. Toch? Maar if a Pan-American case, bij de one case tijdens regering Bouterse, na alle day, toch? Taxi man bo janken. Toch? Alle day de man bo janken. Toch? If SL etori voor de gaan naar het pronoop. If a bij de one NDP sani na heel day de botaki, no pigis even horen mo voor. Toch? Dan komen we op iets anders van Brunswijk. Ik weet niet wie je adviseur is, maar ze is een idioot. Ja. De was een brief gegeven voor horen. Nou, we hebben een kiezen brief. In hebben we bella PG of bella inspecteur te maar kom bij de studiepersoon op kantoor bij me. Itakatori is een asmagoya klaar. Ja. Maar nee. Je gaat play biji geweldigheid. Hoor ik naar biji nenge kier dago ya. Biji nenge kier dago. Aksama sa play wa politika te pala kayu aloba spreekwoord dati. Biji nenge kier dago ya. En nu na biji nenge opo. Je hoor ik kan nenge ya. Isa bida. Dat je longo media dat je creëert een padstelling nu de. Je creëert een padstelling tussen uitvoerende macht en rechterlijke macht. Want ik kan ook nu zeggen als de PG vindt dat de PG Bobo Betjori wil horen. Dan kan Bobo Betjori ook zeggen ik ga niet. Ja toch, wat jullie gaat toch, jullie vindt dat je gaat toch. Dat Bobo Betjori kan ook doen dat aan gaat toch. Dus nu wil ik weten. Ja. Mensen, u hoort het. Ik wil u vragen.
als je in het verkeer bent, dan rijdt u rustig. Toch, het heeft geen haast. Ja? Toch, rij rustig, dan rij traag. Ik maak het elke dag mee hier zo. Ja, toch. Ja, als de PG nu niets doet. PG, nu moet u laten zien dat u ballen hebt. Nu moet u laten zien dat u ballen hebt, toch? Wat gaat u doen? Amatak anet kom. Na bouta ubelo toch? We pay gangster toch? Als hij niet komt, dan gaan we dit doen, dan gaan we dat doen. Wat ga je nu doen? Wat ga je nu doen? We play Big Roger toch? Gangster toch? Dan gaan we hem ophalen en dan gaan we dit doen en dan gaan we klopjachten. Wat ga je nu doen? Je gaat take bravo. Huh? Of gaan jullie andere middenweg zoeken? Maar dit heel ding, toch? Zie ik als een tjoetja tussen de twee coalitiepartners. Een tjoetja tussen de twee coalitiepartners. Want de ene coalitiepartner geeft de PG toch, heeft toch vaker gezegd in de media dat hij de PG opdrachten geeft. Misschien heeft hij de PG opdracht gegeven om dat ding zo te doen, om het te laten escaleren. Laten we kijken hoe een koe haast vangt. Toch zit je alvast aan die taak, aan die start. Dus we doen pas tegen wat je van doet. Dus mensen, dus laten we het laten voor wat het is. Ik kijk alleen hoe ze het gaan oplossen. Toch? Of als ze het gewoon in de doofpot gaan willen schuiven. Of als jullie met iets anders gaan komen en ervoor zorgen dat jullie iemand van de NDP's hoofd nu moe gaan maken om zogenaamd het accent te verleggen. Ja toch wat dat we doen toch? Dan we zoeken nou, wie was daar die avond, dan gaan we al die mensen oproepen. Toch? Maar die verleggen accent. Die verleggen accent. Tantapa accent. Ja ga? Tantapa accent. Koluko, tek bravo met kamat leggen voor af. Koluko if ja bal. Toch? En laten we kijken als Brunswijk toch, de rechterlijke macht respecteert. Want Bouterse heeft jullie gerespecteerd gedurende dat heel 8 december strafproces heeft hij jullie gerespecteerd. Hij kon het ook anders hebben afgehandeld. Maar hij heeft met respect naar jullie toe afgehandeld. Jullie hadden geen respect voor hem. Maar ja, tot zover zijn er andere onderwerpen. Ondertussen ben ik gewoon lang. Meneer Nerkus, we zien ook dat de president bij de opening van een casino is geweest. Ja, er kwam ook een carousel daarachter. Ja. En er werd aangegeven dat we naar leuke namen moeten bedenken. Ja, ik heb gelezen dat Richano heeft gezegd Melissa's carousel. No? Ik weet niet. Misschien, Facebook misschien Richano. Dat kan hij. Dat een carousel moest Melissa's carousel. Misschien wat hij de winnaar. Hebben wij zoveel geld daar om daarin te investeren, maar niet naar het volk? Nee, maar dat is een particuliere investering. Denk ik hoor, of hoop ik. Dat het een particuliere investering is. En op zich vind ik het heel mooi. Maar we hebben een paar vermakelijkheden in het land. Het probleem komt er. Toch? Hoeveel ga je de mensen vragen om in die carousel te gaan? Toch? Ga je equivalent nemen van $50 per persoon? Of ga je gewoon de mensen zeggen 100 SRD om te gaan? Zo? Dat is de vraag. Zo. En ga je het goed onderhouden? Of gaan we plotseling een dag zien dat mensen plotseling boven vastzitten? Of dat iets los is gegaan? Ja. Dat is de handvraag. Ja. Dus op zich geen probleem. En ze gaan naar openen van een... Kijk, en ze gaan naar openen van een casino. Ja. Geeft hij jullie aan dat jullie je geld moeten gaan verdubbelen. Ja. Het weinige wat jullie nog hebben, aan mij zijn ook dubbel. Ja. Dat allemaal doet toch? Want if een president gaat openen van casino, maar zijn die gaat dubbel toch? Maar de eerste burger van land gaat dat beter. Dus volgen jullie man. Dus als je money zei bij de chan gaat dubbel dat hè. Chan city ko. Ja weet je. Dus heel veel dat gedaan, dat gezegd moet worden. Toch? En in de komende periode toch wil ik diepgaand ingaan in bepaalde onderwerpen. Waarom
Toch? Het belangrijk is om te gaan stemmen op 25 mei 2025. En ik zal vanuit mijn zijde proberen om u aan te geven waarom de NDP de beste keus is bij deze komende verkiezingen. Nou, in de komende periode ga ik dat doen. Waarom de NDP de beste keus is waarop je zou kunnen stemmen. Ja? En op basis waarvan je moet gaan stemmen. Ik wil u vragen ook om straks checkt u uw gegevens. Dan gaat u online of gaat u naar de kiosken om te checken naar uw. Als u voorkomt op de kiezerslijst, checkt u ook als er mensen zijn ingeschreven op uw adres die u niet kent. Wanneer u uw stemkaart hebt gehad, gaat u het niet verkopen. Gaat u uw stem uitbrengen. Want op chinso money sa de moji na today no mo hoor you. Baka dat je pina 5 jari. En ik had zei wanneer voor 2010 kom je 2020. Je bent Libi, je bent Blo, je bent Seki, je bent go race, je bent go sport, je bent do alasani. No de, you no man. Chan set you kong anyalai money. Dat was meneer Mike Nerkes. We hebben, dankjewel, nog nogmaals. De verkiezingen van 25 mei 2025 zijn wegstemverkiezingen. Ja, stem voor de strijd tegen armoede. Stem voor de ontwikkeling van de gezondheidszorg. Stem voor het verbeteren van de gezondheidszorg. Stem voor het op kwaliteit brengen van het onderwijs. Stem voor het creëren van verschillende productiefactoren. Stem voor een betere infrastructuur. Stem voor beter bestuur van het land. Stem voor ontwikkeling van het land. Stem NDP. Thank you. Dank u wel meneer Mike Nerkes voor uw tijd. En kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Cultura TV. Vergeet jullie niet om Space te subscriben en te liken. En ik wens u een fijne dag verder. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Talk about you.